da branga sa jou de baka kulturu. En zo san grondtapu sweetie. Maar jij moet plezier maken. Je moet meka san sweetie. En hier hebben we mevrouw. En deze mevrouw doet veel. En vooral voor kinderen. Daarom ben ik blij dat ze vandaag hier is bij Kulturu TV. Jo, mevrouw, dag mevrouw, wat is uw naam? Goedendag, mijn naam is Helen Veldbloem. Helen Veldbloem, dankjewel dat je hier bent vandaag. Want Misabi, je doet zoveel. Vorig jaar, je doet een mooi, Sani, geweldig. Die kinderen waren zo enthousiast en blij. En dit jaar weer. Jazeker, en ik doe Kings and Queens Day nu al 4 jaar. Doe ik Kings and Queens Day. Vanuit België ben ik ermee begonnen. Men heeft het in Nederland ook mogen zien. Toen heeft men gevraagd van waarom niet in Nederland. Nou, sinds vorig jaar ben ik ook hiermee bezig in Rotterdam. Geweldig, geweldig. Dankbaar zijn we dan. Want die kinderen hebben dan een fantastische dag. Ze hebben een enorme, fantastische dag. Kings and Queens Day, de naam die zegt het al. Het is heel belangrijk dat kinderen zich goed in hun vel voelen. En als volwassenen moeten wij een steentje daarbij bijdragen. Ik vind het heel belangrijk. En daarom ben ik begonnen met Kings and Queens Day. En tot nu toe ben ik heel tevreden als ik de reacties van de kinderen mag zien. Mensen, dus blijf niet thuis met je kinderen. Maar je lassie, kom gezellig meedoen. Welke voor kinderen gaat het? Tussen hoeveel? Dus 5 jaar, 6 jaar, hoeveel? Tot hoe oud? Nou, de leeftijd is voor mij vanaf 3 jaar, omdat dat kind zich dan meer bewust is van zijn omgeving en wat er allemaal om zich heen speelt, tot en met 18 jaar. Maar als je 19 of 20 of 21 bent, hey, zelfs als je 50 bent, ben je voor mij kind. Zolang je je lekker in je vel voelt, ben je welkom. Maar het is meer van kinderen van 3 tot en met 18 jaar. En wat is er op zo'n dag? Wat moet ik me voorstellen? Eten, drinken, sapsa. Nou, er is sowieso eten en drinken aangepast aan de kinderen natuurlijk. We komen niet met het zware eten van volwassenen, maar het is meer gericht op de kinderen sowieso. Er is een hele mooie tour met de limousine. Als je een king bent, moet je in king en queen stijl, moet je dus in een limousine. En de kinderen gaan dus een tour maken met de limousines. Dan komen ze op de rode loper, gaan ze binnen in de zaal en daar worden ze koninklijk ontvangen door de aanwezige obers en oberetten. Wauw, wat een leuk ding, man. Ay, leuk, leuk, leuk. Dus mensen, opa's, oma, moeder, vader, breng je kinderen, breng je kleinkinderen. Blijf niet thuis. Make dit kind geniet jaren, want het leven is zwaar genoeg. Maar lekker ontspannen. En dan, wat is er nog meer? Dansen of springkussen of wat? Er zijn zoveel activiteiten. Voor alle leeftijden hebben we dus activiteiten. Zoals springkussens voor de jongeren. Maar dan heb je ook games voor de iets ouderen. En voor alle leeftijden hebben we gezorgd dat er wat aanwezig is waar ze zich prettig bij voelen. Er is ook niet alleen eten, drinken, dansen, limousine tour, maar er is ook een modeshow. Die doen de kinderen zelf en daar kunnen ze een mooie prijs krijgen. Maar daarnaast zijn er ook power speech gedaan door kinderen, voor kinderen. Wauw, heel mooi, heel mevrouw. Van, ik kon een paar ideeën, jongens. Nou, dat idee is eigenlijk ontstaan. ehm, Als je om je heen kijkt, dan zie je zoveel verschillen tussen kinderen. En tijdens Sinterklaasfeest zie je dat sommige kinderen er echt moeite mee hebben. En ook ouders. Kijk, Sinterklaasfeest is een feest. Het moet een feest zijn voor alle kinderen. Maar ik heb het aan de lijve ondervonden met mijn eigen kleinkinderen. Dat ze het heel jaar door met alle kinderen spelen. En in die periode worden ze gepest. Het is voor hun dan geen leuk feestje. Maar ik vind, ieder kind heeft recht op een leuk feestje. Dus toen dacht ik van, hé, een kind is voor mij een king en een queen. Dus dan gaan we Kings en Queens Day organiseren. En het is gewoon voor elk kind. Daar is geen ras, geen kleur. Het maakt niet uit hoe je eruit ziet. Als je nou 1 been hebt of 1 hand, maakt niet uit. Het moment je binnenkomt in de zaal, ben je onze king en onze queen. Want dat zijn onze kinderen. En het is belangrijk dat ze dat weten. Het is belangrijk voor hervorming. En het is belangrijk voor de maatschappij. En ze maken vriendjes en vriendinnetjes. Absoluut, ze maken enorm veel vriendjes en vriendinnetjes. Tot nu toe heb je heel veel kinderen waarbij hun
Ja, hun gemeenschap is groter geworden, want ze hebben anderen daar ontmoet. Anderen die dansten, anderen die een modeshow deden. En nu, dit jaar, vinden ze het ook leuk. En nu gaan andere kinderen nu ook participeren bij de modeshow, bij het dansfestijn. Dus het is allemaal een win-win situation. Geweldig man, dit moeten we stimuleren. Dus mensen, blijf niet thuis, blijf niet thuis. Charap Kingo geniet bij jou. Lekker, lekker, lekker. En we blijven elkaar zien. Wanneer is het dan? De datum is 24 mei. Ik probeer het altijd op eerste Pinksteren te houden, zodat tweede Pinksteren nog een vrije dag is. Want ook de kinderen vanuit België, want ik begon ermee in België 4 jaar geleden. En, maar ja, het is zo duur dat je het niet in je eentje kan doen. Dus hier doe ik het met een andere organisatie, waardoor je de prijzen nog laag kan houden. Maar de kinderen van België, die participeren ook. Die komen ook naar Rotterdam en die doen ook gewoon mee met het evenement. Wauw, dit is allemaal mooi mensen. Dus ik blijf het zeggen. Kom gezellig. En dat het een lekkere, mooie, gezellige dag is voor de kinderen. En even kijken. Dus tot hoe laat duurt zoiets? Dus laat hij begint tot hoe laat enzovoorts enzovoorts. Inloop is 2:30. We starten om 3 uur met de limousine tour. Dat duurt tot 5 uur. Af en aan komen de kinderen worden gebracht. Er gaan weer andere kinderen stappen in. En zodra ze weer binnen zijn, dan zijn er al activiteiten aanwezig. En het geheel duurt tot 9 uur. En ik heb geprobeerd om de prijzen zo laag mogelijk te houden. Het kost 20 euro per persoon. Dus en bij mij is het wel verplicht. Je komt met je kind. Je laat je kind niet achter in de zaal, want de verantwoordelijkheid moet er zijn dat de kinderen goed bewaakt worden. En dat kan alleen als ze onder toezicht van ouders of verzorgers er zijn. Maar iedereen betaalt 20 euro, maar in die 20 euro is alles inbegrepen. En wie zou zijn kind niet voor 20 euro zo'n unieke dag willen geven? Het is gewoon belangrijk voor de vorming van het kind, dat die weet wie je bent, dat je sterk wordt gemaakt. En dan krijg je een sterker kind die later een sterker volwassene wordt. Wauw, goed bedacht. Dus het is heel mooi en goed initiatief. En het is niet duur. 20 euro is echt niet duur. Echt niet aan het dieren. 20 euro is niet duur, geloof me maar. Want stel een moeder heeft 2 kinderen, betaalt ze 40 euro. Ja, ze betaalt in dit geval wel 60 euro. Dus 2 kinderen per persoon is het 20 euro. Omdat je gewoon geniet van alles. Iedereen krijgt eten, drinken. Iedereen mag participeren in alles wat er aanwezig is. Je moet ook betalen voor de zaal. En iedereen die gaat komen werken, die moeten we ook voor zorgen dat ze ook vergoed worden. Dus Zo is dat helemaal. Dus voor de kinderen is dus per persoon is het 20 euro. Klopt helemaal. Heel mooi, dat is fantastisch. Dus mensen, kom gezellig meedoen. Want ik zie het al voor me. Want mensen kunnen zien, want misschien een clip. ja, absoluut. Het is een enorm mooi evenement en elk jaar wordt het groter. Het moet gewoon landelijk worden, maar dan heb je mensen nodig die participeren, die hun kind dit gunnen. En het wordt gehouden in Rotterdam. Het is eerste Pinksteren, dus de volgende dag zijn die kinderen vrij, kunnen ze nog lekker nagenieten. Ik heb hele leuke unieke cadeautjes laten maken voor de kinderen. Dat blijvend is. Ook al groeien ze, ze worden ouder. Ook dat cadeautje kun je meenemen, ook al ben je volwassen. Dus ik ga niet verklappen wat dat is. Ik zou zeggen, mensen, neem je kind mee. Het is aan de Bankwerkerstraat van 7 tot en met 9 in Rotterdam-Zuid. Zo moeilijk is het niet. Gun jezelf en je kind die dag. Je kind heeft er alleen maar voordeel aan. En u dan ook. Gezellig mensen, de town nou zo. Kom, de bagage, neem die kinderen mee en maak er een fijne dag van. Mensen, gun je kinderen dit. Want echt waar, het is een mooie dag. En kinderen, ze spelen met elkaar, ze leren vriendjes maken. En dat hoort er allemaal bij. En dat hoort bij. Ze kregen een cadeau. Wat? Zou dat niet van die 20 euro? Voor die 20 euro. Mevrouw. Eten, drinken, allerlei activiteiten, een limousine ride. En je krijgt een power speech waar je je leven aan iets aan hebt. En ze zien kinderen dingen doen en ze worden ook gepowerd om het te doen. Dus wat wil je nog meer?
Mensen, u heeft het gehoord. Dus kom massaal, vertel het door. Tik je mattie, tik alles maar mee. Neefjes, vriendinnetjes, neefjes, nichtjes, alles maar. Komen jullie gezellig. Het is hier in Rotterdam, hier aan de Bankwerkenstraat. En mensen, appreciëren. Want ik ben ook daar geweest bij de Bankwerkenstraat. Bij Koto Dansie, Hori, naar de Zandati zo. Het is allemaal één feest, één big family. Dus kom massaal, neem uw gasten mee, neem vrienden mee, neem gezelligheid. En blijf de zaak steunen. Mevrouw, we gaan u bedanken. Heeft u nog iets om te vertellen? Ja, mensen kunnen mij bereiken op 06 8353 6087. 06 8353 6087. De naam is Helen Veldbloem. Geweldig. Mensen, je ziet het Culturo TV. Mooi Mozambique door. Dus blijf niet thuis. En echt. Brief me. Het is niet duur. €20 maar. En je kinderen gaan genieten. Dankjewel mevrouw. Hè? En als je weer nieuws hebt, breng voor ons hoor. Want hoe loopt dit soort nieuws is? Absoluut. Jullie van Culturo TV, hartelijk bedankt voor deze gelegenheid. En ik zou zeggen mensen, laat je kind dit ervaren. Het is 1 keer per jaar en je kind staat aan het begin van een nieuw evenement dat alleen maar positiviteit met zich meeneemt. Dankjewel. En laat het een mooie dag worden. Dankjewel. Abon. Doei.